Van Omroep PNM. Het is 20 februari 2023. Aan Drek en Guur Laatsemegal gaan we beginnen met de optocht van de kook. Voetballen. Beste kijkers van Omroep PNM, je ziet het ook in Volder is de optocht op gang gekomen. En wij zien we hier vuur opkomen, jawel hier, een nieuwe ceremoniemeester. Nou ja, niet. Hij is toch al 8 jaar lid van de kook. Hij is ook penningmeester en hij mag de weg vrij gaan maken door de Bolse kooklaan om alle andere groepen veilig in de optocht doorgang te gaan. Sven Geurs is de naam en hij is de zoon van Jan en Carla Geurs. En dan zie je ook de brassband komt eraan. Ja, meer dan 20 muzikanten heen. En ook de bestuursleden, nog ook meer dan 5. En ze gaan ook ieder jaar in Stralen op carnaval vrijdag meedoen. Hier gaan ze ook door de Bolderse straten. En die komen ze weer, de nummer 3, bekende van ons, Chakaat. Ja, zo'n 7 uur mei uur. En zal dit jaar eens aan Karin gaan vragen, wie het gaat. Karin, ja. Wie gaat het dit jaar? Ja, het gaat prima, maar hé, dit is weg. We slaan nergens op dit jaar. Ja, maar wat is er gebeurd dan? Ja, in één keer laat het weg. En dan heen een boller. En dan heen een boller. Oh. Zomaar in één keer. Ja, leuk. Misschien heen. Het is heen. Gewoon goed. Ja. Dan komen we misschien nog tegen. En langs de weg vragen, wat van mensen genoeg, hè? Ja, misschien dat we iets zingen. Allee. Dan moet. Nou, succes. Dankjewel. De vriendengroep KBK. KBK's. Ja, en dat hebben ze natuurlijk goed gebeeld. Hey. Ze doen dat, ja, ze gaan even zitten. Want we gaan dat natuurlijk ook vastleggen. Hey. Ze zitten KBK's. Maar ze gaan ook doen bij de kast zitten. Hè. Dat beelden ze dubbel uit. En laat die er niet meer in zit. Maar ja, dat kan natuurlijk allemaal. Hè. En dan gaan ze het hier doen. En ja, leuk goed gebeeld. Hey. En de kleintjes er gewoon bij. Super gedaan. Familie Geurt die hier voorbij komt. En die toch ook ieder jaar in een optocht mij probeert te doen voor de prijzen. Super gedaan! Rick en Kim, ja, we zullen eens gewoon kijken. Ja, het lukt niet allemaal, maar ik ga eens even kijken. Broer en zus van de Goede Prins. Van de Goede Prins. Wie gaat het, Kim? Ganz goed. En het super, het eerste jaar dat ze mij thuis in de optocht. Nee, Niet? ieder jaar opnieuw, maar dan niet hier, maar in Beringen. Oh, in Beringen, in de koeien wel bij in Kokelaan. Ja. Ah, dat moet ik kennen. Maar Zeker. geweldig als broer en zus van de Prins. Super goed gebeeld. Zit er als de kippen mee. Je zit er als de keeper bij, echte keeper. Die overal wat willen meepikken.
En dan krijg je hier VC, VG, Jenkins. Ja, en de groep die al jaren voor mij uit, hè. De 2020, nou ja, dat voor de tweede prijs ging, hè. Je weet het allemaal, gewoon maar niet met de goede truc. We hebben 2 jaar stilgelegen. Maar kijk hier, hè. De groep van onder andere stand Turlings, die hier mee de kerstrekker is. En ieder jaar doen ze bij hem met een prachtige wagen. Dat ziet er gewoon uit. In 2019. Geen huis met normale vrachtprijs, we bouwen ons eigen police. Ja, dat was toen ook een goed succes. En ook vorig jaar weer vluggen naar de piepen dansen. En dit jaar gaan ze hier weer voorbij. Guinness heeft massa. Maar op de andere kant moeten we zeggen, de gemeente kiest kassa. Ja, ja, geweldige wagen. Guinness, weet het allemaal, hè. Zit erbij als flinke boete moeten betalen aan de gemeente. Ze hebben het er bovenop staan, 1 miljoen moeten ze betalen. Nee. Spotswild van de Barlo. De Barlo is spotswild. We gaan hem pakken. Hebben we niet. Peter Gillis, massa als kassa. Geflatst. Kom even voorbij. Ja, en de jongere groep, die in ieder geval mij duidt onder de naam van de gekke Henkies. Wie trekken de optocht lang en kijk wat ze er fantastisch uitbeelden hebben. Ja, ze hebben wat problemen in Hongarije, maar er moet er wel in de trappen. Ja, dat gaat goed. Ik denk dat het prima gaat. Jongens, wat is dat? Loopt het niet goed? Wat bleef? Loopt het niet goed? Dat je de optocht zo lang trekt? Ja, ja. Oh, ja, toch wel, joh. Goed zo. Ik heb net gelezen dat je een hele sterke bank hebt. Ja. Wat heb je voor een bank dan? We zijn hele sterke vrienden. Oh, maar achterop zie ik ook in de bank zitten. Is dat ook sterk, de fietsenbank? Ja. Oh, dat beeld je dubbel uit. Ja. Heel goed, super. Met het vuurjaar voor de deur brengen wij nou alvast het kleur. En je ziet het, de groep die vorig jaar ook mee deed. Met allemaal de mensen die uit Boetland kwamen, die ze een fantastische carnaval hebben mij laten vieren. Maar dit jaar zien ze er wel bij. Die vol onder leiding van onder andere Vanna Bongers komen ze hier. Maar we gaan er eigenlijk in de groep even kijken waarom dat ze allemaal dezelfde pakken en waarom hebben ze niet een paar andere kleuren tot tussendoor gepakt. Ja, misschien zitten ze er ook wel allemaal op. En dan zie ik van, gaat het goed dat de kleinen ook meedoen? Hebben ze het warm genoeg? Dat twijfel ik wel over, maar ze klagen niet als ze wat snoep in de hand hebben, kwam ik naar achter. Dus, oh, nou, als ze maar wat te eten hebben. Het is helemaal goed. Wat eten en te drinken hebben gaat goed, hè? Ja, zitten zeer wel. Goed, ziet er geweldig uit hier. Allemaal die kleuren. Mooi zo. Ja, ik denk het wel, hè? Wie jaar was dat vorig jaar, hè? Heel lang is dat vorig jaar, ja. Ja, gelukkig wel. Hallo. Vorig jaar was het goed en je werkt goed, hè? Precies. Nou, geniet ervan, hè? Ja, dankjewel. Goed, ga naar Bongers. Hacienda ando en el
Ja, je ziet het. En ze blijven wel zwaaien. En ze lopen er als groepsziende fantastisch bij. Ja, nu. Ze brengen in ieder geval alvast kleur mee. Geen fatsoen. Komt er goed bij. Ja, 4 man sterk. Naomi, Aniek, Monique en Elle. Daar komen ze heel. En wie vladeren meetjes maken van u perfecte pleetjes. Ja, ik ben benieuwd of ze ook van onze cameraman een pleetje willen maken. Ah, camera bezig, er werden wat foto's geschoten. En ook het publiek woont natuurlijk wel op de foto, hè. Ja, ja. Ja, dat had hij gelezen. Kijk goed. Ja, maar dan heb je heel droog op zitten, hè. Heel droog op zitten, hè. Ah, we hebben een foto gemaakt, hoor. Zie, we zingen een optocht en doen ze goed. Super gedaan, dames. De kas van Nel van de Gloed gaat open. Hey. En die bezangers, ja, wij kennen beter goed beelden als Patrick. Ja, natuurlijk, Patrick is zelf ook prins geweest. Die weet precies wie het gaat. Maar ik kon hem toch eens even vragen. Oh, Nel, die geeft niks precies. Patrick, het kastje bij Nel weggehaald. Ja. Maar, Prinsenkastje van Nel. maar wat zit er nog meer in het kastje dan? Ja, hé daar. Ja, hij had de sleutel bij zich. Die geeft niks. Ja, maar die zo toch? Jij is toch kunnen vragen? Ja, heb ik gevraagd gezeten. Ook dicht met die rondje zitten. Oh, en wat was erop staan? Wat bleef het zien? Zeuns, klein Oh, zeuns. goed, ja. En Truus zelf. Ja, we zien er toch al een hoop. Het zijn er al 6, dus ik ben er nu in de 7 uur. Heeft hij die allemaal kennen charteren? Ja, ik heb mijn best gedaan op internet. Goed zo, goed zo. Alvast is wel fijn. Patrick Bersma. Ja, en hey, kom een echte koning hier, hè? Ja, ja, niet te geloven, een echte koning met 2 prinsessen. Ja, wie is het mogelijk tijdens dit naar koning is geworden? Van de Koeberg. Koning van de Koeberg. Nou, dan ga ik even naar de prinsessen. Van waar voor school besteeg? Omnibus. En die naam is? Eve. Eve. Oh, dat vast liggen. En die heb je van haar school natuurlijk, hè? Ja, Als de prinses. diamant. Maar de diamant. Tij met zijn 2 prinsessen. Dit is de koning te Riek. Tij met straks. Als je wilt dat de openveiligheid moet je weg eraf trekken. Mag je even? Zeg het nog eens eens? Als je wilt dat de opveiligheid moet je weg eraf trekken. Hey, blief ik plekken. Jawel, joh. Geweldig gedaan. Jeroen Ment. De vervaar van de oorlog. Trekken die jongen niet mee. Ja. Het woordbaas, dat zal nog wat mooier dan jij mag dat hier zo zien. Is het toch allemaal jeugd wat die vuur aansteekt. En dan trekken ze niet mee, die jongens toch jammer. Maar achteraan zie ik ook wat horen. Goed, ze spelen in ieder geval al in de
optocht van de koek in 2023. Zie vers natuurlijk in Bolen bij legio activiteiten betrokken. Het ventieldupje, de vriendengroep van de Prins. Zij komen hier natuurlijk als eerste met een wagen die met de Prins direct te maken heeft. Want als ze vrienden zijn van de vriendengroep en de vriendengroep van de Prins is, dan moeten ze mij doen. En dan huur ik dat ze ook een microfoon hebben nu. En ze praten nu en ze zeggen nog lang, niet te geloven hè. Hé, het ventieldupje. Dan gaan ze hier jongens daar zo waren. Boven op de wagen heen. Nummer 28 komen ze hier, de jeugdprins van de JVW Jeugd Vastelovend Bolen. En ook daarboven, einde van de kloot, die weer op de hoogste treden staat. Ja, ik heb het straks al gezien, het zijn er 6, maar hij boven staat niet. En dan mogen we even nemen. Prins Gijs de Eerste, 15 jaar, kleinzoon van Nel van de Kloes. Hij voetbalt en race. En daarboven, ja, ik zit er wel zo nu. En er is ook Martin Konen en Stijn Fleuren. Die gaan hier met de Roosmarijn voorbij. Van de JVW. Beide was er avond samen. Buurtvereniging De Heij. Al jarenlang natuurlijk een grote groep in de optocht. En nog hij van de Kloot gewoon vuur op. Die is gewoon niet weg te slaan, hè. Jos van de Kloot op een tractor. Ja, hij reed gewoon door. Hij reed de cameraman hebben ze man. Jos, einde was geloven. En die komt er weer. Het is een geweldige groep natuurlijk wel, hè. De prijzen zijn zeer hoog, hebben ze hier staan. Iedereen erm op de hei. Springen, wie was wel. Ja, fantastisch. Geweldig. Hij moest er natuurlijk altijd zien. Hij doet iedereen om mij. Vorig jaar 75 jaar bestaan. En nu zien ze er weg bij. Nee, de schavel. Je weet niet wat allemaal bij jongen, die struitjes. Dat zijn gewoon buurtschap. En dit is een prachtige groep. De prijzen die ze hermaken, deze prijzen zien hoog. En ja, uitgelost door iemand die ook al jaren meeloopt in de optocht. We hebben geen extra overweer, niks zeg, maar ik zeg het toch hier. Wim, ja, waarom zijn de prijzen zo hoog dit joh man? Ja jongen, ik weet het niet, de kastelein gaat van alle zoon, de winkeliers gaat van alle zoon, ik weet het nog niet joh. Ja, maar waarom moest ik dan ook nog zo doen? Ja, ik moet toch een beetje hebben. Dan wil ze ook, de prijzen ook goed gooien. Ja, ik weet niet of ze dan eigenlijk ook met de uitroepen van de prijzen ook goed steeds. Ja, dat wij niet, dat maken we niks doen. Nee, dat is wel op. Dat wij wel op. Hij is toch aan de vaart zitten, een paar. Erik Pasjes, de Prins Vuurop! Hey! Ja, ik weet niet. Maar je gaat niet in het vuur op hier, wat is dat? Ja, we wel Vuurop hè? We gaan Vuurop! Oh, vuur op. In 2019 was ik de Prins hè? Nu ben ik Vuurop! En nou weer vuur op? Weer Vuurop! Dat is een stukje. Ja, nee, dat is erop hè? Ja, eerst erop en dit is vuur. Maar de langere erop, daar ligt wiel achterop. Wiel op, ja. ja. Daar ligt wiel achterop hè? Ja, laat erop naar achterop, maar gooi er niet wel op hè. De Nederland erop hè? Doe het zo. Ja, maar bij een grote valpartij, dan lig ik onderop. Oh, en lig jij bovenop dan? Ja, nee, dat ligt daar bovenop de Erik natuurlijk hè. Fijn op de jongens. Goed vooral. Goed vooral.
trio van de middenstand. Ja, ze stonden in de rie. De middenstand, die vertrekt naar Kappers, dat is verrekt. Ja, ze stonden hier ook in de rie bij deze Kapper. En op dit moment wat te doen, hè. Jawel, het trio van 2010. Arno, Het 30ste kapsel aan een bal als je wil. het 30ste Arno. Kapsel, 30 kapsel aan de bal. Oh, hij moet er in de pootje, hij moet er dan voor mee. Hé jongen, we gaan weer concurreren, hoor, weet je, allemaal geen probleem. Concurreren. Jong Nederland, nummer 44. Ze organiseren dit jaar de Boer Wolf. En ze gaan gewoon chic op kamp. Ja, dat is nou alsof we een titel is aan meegemaakt, hè. Maar ze gaan chic. En we gaan natuurlijk kijken waar dadelijk de mannen en de vrouwen allemaal zien. En we ook het broerspel of we ze überhaupt wat te pakken kunnen krijgen. We gaan even kijken of we ze een film kunnen brengen. Even kijken. We gaan naar het broerspel natuurlijk. Als het goed is, kom even tussen de in lopen. Ik ga achter hem. Netjes tussen de in. Of even naar de camera toe lopen. Even, wat zien we vandaag? Ja, fantastisch. We genieten echt enorm. De eerste naar mijn stem. En we zien volop aan het vieren en ja, we genieten ervan. En dan kunnen we geen dag, hè? De kinderrijdendag, de belangrijkste dag, de boerenbroerloop. Ja, kinderrijden. Ja, Paul, die heeft hem netjes geflikt, hè? Ja, zeker, zeker. Daar ben ik heel blij mee, ja. Ja, dat denk ik ook wel. Ja, ja. En fijne dag natuurlijk, hè? Ja, dat is een drukke dag, maar we genieten ervan. 100% met de ganse vereniging natuurlijk, dus het gaat helemaal goed komen. Uit de morgen een geweldige dag. Van, ik zeg nou wel proficiat genoeg. Ik ben er morgen helaas niet bij, maar ik denk dat het zeker een goed viert wordt. 100%. Het gaat goed komen, joh. Dankjewel. De Boelef van Jong Nederland. De stemming bij de Boerenboelef zit nou gewoon in. God wie een trein, zeggen ze. En ze moeten morgen nog, hè. Jawel, wat een feest. Jong Nederland organiseert de Boerenboelef dit jaar. En dat gaat voortreffelijk. Ze zeggen, laat gaan en viersen. Prima. Ja, en de jeugd is ook met een appel geweest. Ja, en dan kom ik gewoon vragen, wie jij er hier op het stoepje? Ja, zeker goed. Ja, oh, die stemmen zijn een beetje heis, wat is er gebeurd? Ja, weet je niet, ook van wie ik word zo. Kijk lekker. Ik ben de ceremoniemeester van de poker. En ja, hij zit adjudant, er zit nog een adjudant en dan zit de prins. Je ziet met het gezelschap van de poker in je bal, hoor. Zeker. Ja, dat is geweldig. Of niet? En ook dadelijk met die van de kook samen vieren binnen. Dat gaan we zeker doen. Goed zo, jongens. Zo. Wil je een warme applaus voor onze Peter? Ik vind er geen zak meer aan. Ja. Wat gebeurt hier? Ja, ik vind er eigenlijk geen zak meer aan. Wie kent het? Ja, ik weet het dan niet meer. Nee, ik weet het, dat is allemaal zo verwarrend tegenwoordig. Dat komt er eens mee. De optocht in Boven zien toch altijd zo geweldig en nog vind ik er eigenlijk geen zak meer aan. Ja. Ik wou je, ik wou. Ik wel. Ik vind er geen zak meer aan. Maar kan ze niet met de schalen aan doen, hè? Nou, weet ik ook niet. Maar, te weinig. Ja, het is te weinig. Maar, Ik snap hem niet, ik vind het fantastisch. Ja, die vinden het fantastisch, joh. Nou, moet je zeggen, houd de zak aan en zorg dicht als er eindelijk crisis en anders laat ik verwennen door het publiek. door me. Zie het? Hartje, kom hier voorbij. Ja, ik heb de vragen waar die vanavond komen. Hier zal je het kost niet. Kom hier voorbij en dat is natuurlijk niet meer als geweldig. Wat dat erbij? Geweldig, joh. De vrienden van het trio. Kiet Hartje. Ja, lachens gratis. Zet er weer op de bal. Ja, dat doen we gewoon, joh. En vierde, kennen ze af de vierde. Dus nu de kids van het crossteam. Dat is weer opgesteld. Maar Leon, ja, Leon Marvin, ik vraag me gewoon af, heb je dat idee opgenomen?
Ik heb geen idee. Niet heel wie het heeft vanaf. Niet heel wie die vanaf? Nee. Oh, ik dacht dat je dat wel uit de krant of zo had gehaald. Wij maken het kunstwerk af voor bij de bak af, want het staat zo lang tijd dan niks. Uiteindelijk komt dat goed. Oh ja, maar het is wel goed dat je het zo goed maakt, hè? Ja. Dat de mensen van Bolderen dadelijk kunnen zien. Dat is het gigantisch kunstwerk. Het is toch wel keihard, hè? Dat is keihard. De Nederland komen er zijn. Daarom duurt het ook zo lang, joh. Daarom duurt het zo lang. Het trio van 2019. Erik. Zo erop hebben wij ons eigen trio. Met Prins en Pils voorop. Ja, voorop, ja, dat zal wel, ja. We gaan kijken in een prachtige groep. Kijk, Adjudant en Prins en de Rob van Elf en de Voorse, allemaal een gok erbij. Ja, volgens mij wel even van ja, wat zien er allemaal voor gekke namen die hier? Dit is de nieuwe Prins van Bolderen, Prins Pils. Ik denk dat hij wel bij je groep past, of niet? Pils past bij iedereen bij ons in de groep. Nou, ik zou zeggen, laat gaan, want je zat er gebeteld op. Dankjewel. Goed zo, vierde leven en vierde vastelovend. Ja, voorop gaan ze wel wat hoger op. Ja, goed, de dames zullen nog wel bij de groep huren die net al gepasseerd is. En dan komt hij als afsluiting, komt de grote prinsenwagen heer. Ja, dan hebben we het er al over gehad, hè. Rob de Tweede, Rob Pieters. Dan komen ze hier uur en we gaan zich daar nog eens een keer aan het voorstellen. Nee. Rob Pieters in Mutto met z'n 11 uur op, gaas erop. Dat is het motto van Prins Rob. Hij wordt geassisteerd door de adjudanten Tim Hilkes en ook Christian Smets. De kok van Bolderen sluit de optocht af met de Prinsenwagen. De bovenoptijd en die heeft natuurlijk snoep weggevoerd voor de kinderen door de heel veel onze toeschouwers. Je hoorde misschien wel door de muziek hier. Vanuit de kook knalt gewoon door. Ja. En hier wordt de optocht in het Kookriek afgesloten. De prins en zijn adjudanten. Ja, goeie, heel veel snoep. En de wagen wordt begeleid door de mensen van de kook zelf. De kinderen en de royals snoeprapen. En daarmee zeggen wij uit Kokeland bedankt voor het kijken. En Geer, tot in 2024.